Met de vastelovend kun bij ons van alles los. Dan krijg je dat gevoel, dat leeft alleen bij ons. Je hebt erop gewacht en mondje aan gedacht. Maar nou die dag doorzien, is geluk dat nou ons lacht. Een tekstje en een klekske, wat schwingt op een snoet. Het kriebeltje van binnen, die joeks moet de roet. Je vult je aan het water, het hinkt in de lucht. Dat stukje geluk, hoe dat je lang nog hebt gezond. Dat stukje Limburgse geluk, dat vind je eens bij jou. Het lukt als een gevoel, hoe geen naam voor is. Dat gevoel is zo uniek en zonder naam ook even chic. En met vaste loven, just dat magnifiek. Ik huur ergens trommen, die houden de mond. En treuten die blozen, muziek door de straat. Het is alweer terug, ik ben het niet kwijt. Ik heb dat fijn gevoel weer, wat nu is het echt zo wie. Het stukje Limburgse geluk, dat vind je eens bij jou. Het lukt als een gevoel, hoe geen naam voor is. Dat gevoel is zo uniek en zonder naam ook even chic. En met vaste loven, just dat magnifiek. Vandaag weet ik zeker, heb mich niet vergis. Want dit is wat ik hier met jou heb gemist. Je zoekt nog een kruk, met zweet op de rug. Het viesde van de merken tot de oven aan een stuk. Het stukje Limburgse geluk, dat vind je eens bij jou. Het lukt als een gevoel, hoe geen naam voor is. Dat gevoel is zo uniek en zonder naam ook even chic. En met vaste loven, just dat magnifiek. Ja, dat is zo'n fijn gevoel dat iedereen van binnen raakt. En als hij allemaal gelukkig maakt. Dat brengt ons op het plein, dat zie je heen meteen. Met vaste loven, jazz als Limburg één. Dat stukje Limburgse geluk, dat vind je eens bij jou. Het lukt als een gevoel, hoe geen naam voor is. Dat gevoel is zo uniek en zonder naam ook even chic. En met vaste loven, just dat magnifiek. Dat stukje Limburgse geluk, dat vind je eens bij jou. Het lukt als een gevoel, hoe geen naam voor is. Dat gevoel is zo uniek en zonder naam ook even chic. En met vaste loven, just dat magnifiek. En met vaste loven, just dat magnifiek. Lekker dat terras op met een hopje stier. Zo weet dat bij ons schiet, werd een en al goud weer. De ober bleef maar lopen, het is dorstig aan de zier. Hij vroeg, is bij je alles oké? Ik zag jou al, maar er is één probleem. Er zit een gaat in mijn glas. Ik vroeg me af wie dat nog in. Er zit een gaat in mijn glas. Ik weet het zeker net, toen zat er nog wat in. Er zit een gaat in mijn glas. Dit is nou echt de laatste keer. Er zit een gaat in mijn glas. Zet je me gauw weer heen en hier. Hij overbleef maar lopen, het hield maar niet op. En een uurtje later stongen wij op onze kop. De tent af te breken, toen zo ging gestaan. De kop zo rood weer roze, mijn vrouw nou is gedaan. Je ziet weer zaad is alles wat ze ziet. Ik zeg nee schat, dat denk ik niet. Er zit een gaat in mijn glas. Ik vroeg me af wie dat nog kent. Er zit
het zeker net toen zat er nog wat in. Er zit een gat in mijn glas, dit is nou echt de laatste keer. Er zit een gat in mijn glas, zet je maar gauw weer een en meer. Ik vroeg me af wie dat nog ken. Er zit een gat in mijn glas, ik weet het zeker net toen zat er nog wat in. Er zit een gat in mijn glas, dit is nou echt de laatste keer. Er zit een gat in mijn glas, zet je maar gauw weer een en hier. Zet je maar gauw weer een en hier. Op het duur van het café hing het bordje gesloten. Door de gordijn half touw keek het donker me aan. Maar wat doe ik dan, hey? Shit, wat voel ik me kloten. Want ik besef op nou alles is van de baan. En ik wil wel, maar het kan niet, dat begreep ik al licht. Dus maar één ding voel ik me oprecht. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Dan dansen wij, zingen wij, gaan wij van ons. Dan komen we samen in Makelo. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer leven. Is het jaar nog versleten door de zure appelbieten. Maar dan staan we weer klaar. Tot volgend jaar. In de hoek van een loods stiert de wagen te lonken. Tussen draad en papier, het is een kleurloos gezicht. Och, wat oud je dan doet, is bestemd om te pronken. Alles riemt met de sfeer van een dreuvig gedicht. En ik denk nou, niet denken, dat heeft geen zin. En ik troost me met een nieuw begin. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we, gaan wie van ons. Dan komen we samen in Makelo. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer leven. Is het jaar nog versleten door de zure appelbieten. Maar dan staan we weer klaar. Tot volgend jaar. Je weet vastelovend zit diep in ons hart. En als kriebelt dan kunt je het nog boeten. Kost niks wat dat dieget, het blijft hoe ze ik. Vastelovend, dat kun je niet sluiten. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Hier is het jaar nog versleten door de zure appelbieten. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we, gaan wie van ons. Dan komen we samen in Makelo. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer leven. Is het jaar nog versleten door de zure appelbieten. En dan staan we weer klaar. Is het jaar nog versleten door de zure appelbieten. En dan staan we weer klaar. Tot volgend jaar.
Rochtelevisie. Mijn volgende gast die kreeg de smaak om op te treden pas echt te pakken nadat hij op de televisie het met gedaan met de karaoke show van Gerard Joling, oud en nieuw. Eenmaal op de televisie, dat vonden we wel gaaf. En dan zoeken we nog wat dekker terug op de nationale televisie. Zingen, dat doet er vanuit zijn hart. En of dat nou in het Hollands, Duits of Limburgs is, dat maakt hem helemaal niks uit. Als de mensen zich maar amuseren, want dat is zijn ultieme doel. Niet alleen in Wiert, maar ook verder boete geeft je gezelligheid aan de allergrootste feesttent van de wereld. Dek samen met zijn Oktoberfestband Wonderbaar. Men voorkomen hem ook dek zat, alleen tegen als vierzanger. Bij mij aan tafel, en gezoogd je hem net al heel even, vierzanger Patrick Hendricks. Is goed gesproken. Ja, kijk Patrick, ja, je ziet al, ik ben al een biertje geweest, dus de verrassing wordt natuurlijk weg wie hem dat nog gingen treffen. Hey, Patrick Hendricks, vertel eens even, hoe kennen wij u van? Ja, hoe ken je me niet van eigenlijk? Hè? Het is natuurlijk de vaste lovend. Het zien alle broeloften hoe ik met ben begost, alle optredens, alle... Wacht even, broeloften met begost. Ja, niet dat je zelf zo denkt. Nee, dat niet. Nee. Als solo-artiest er naartoe? Of, Ja, het was echt met solo-artiest. Aaltje, ken je natuurlijk. Iedereen kent Aaltje, dat is dan de tante van mijn vrouw. Die kost ene keer niet optreden. En omdat ik toch een beetje zo overal een beetje met de muziek te maken had, zag Aaltje van, Patrick kent zich niet door en door zingen, want ik kan niet. Dus ik gewoon nog regelen. Ja. En vanaf dat moment is dat een beetje gaan lopen allemaal. Dus dat werd alleen maar meer. We zijn al Gerard Joling geweest, allerlei uitzendingen met gedaan. Frans Bouweren op een televisieprogramma met gedaan met 1000 sterren stralen. En zo is dat bij een beetje aan het rollen gegaan, tot ik de vastelovensmuziek een beetje leuk bros te vingen en alleen maar schoenen bros te vingen. En om het door Jo, die kwam met tekst aan. Jo van Genijgen. Dat is Jo van Genijgen. Die heeft eigenlijk altijd voor mij geschreven. Ja. We horen altijd een groepje bij, dat liep altijd fijn samen. Totdat we als eerste liedje Mijn Vrouw gezien uitbrachten in, moet ik liggen, 2004. Oké. En vanaf dat moment zien we eigenlijk ieder jaar met gaan doen met het Liedjesfestival in Wiert. Hey, en ik kan me ervan herinneren dat je eigenlijk ook een aantal keren de vastelovensslager van Wiert had gewonnen. 2 keer volgens mij minimaal dat ik weet. Ja, 2 keer. En even kijken hoe Mijn Vrouw gezien en Sluggetbox. Ja. Ja. En toen hebben we nog een liedje gemaakt van, welk was dat alweer? Dat zijn er zoveel geweest. Ongelooflijk. Ja. Maar ja, goed, dat is vastelovensmuziek. Hè. Had je nationale televisie gehad, je in de aankondiging vertelde je ook even over Wonderbaar. Hè. Ja. Want dat je veelzijdig zit, ja, dat mag dan wel duidelijk zijn. Wonderbaar, vertel, want dan kom je ook veel plekken. Het is een band. Wat Wonderbaar, dat was origineel een bestaande band. En die hoe je later op het Duitse vlak verder gaan. En die je dan door heel Nederland, Duitsland, België, die zo goed mogelijk weren. En toen hebben ze me gevraagd of ik het aan mij moet doen. Nou, daar heb ik dus direct ja opgezegd. Ja. En vanaf dat moment zien we alle Oktoberfeesten door heel Nederland afgegangen om door de tenten vol te krijgen. Oh, gaaf. Hey, en ik heb, als je nog op Facebook volgt, dan zie je dat hoe het zit. Het zijn echt uithoeken hoe het van denkt van welk gaat is dat. Het is echt van Maastricht tot boven in Buffalo. Ja. Hey, en ja, Wonderbaar is echt dan de typische Duitse muziek wat hij door dat is, maakt. Ja, de originele muziek, wie het origineel is gemaakt, zo spelen wij het ook nog. Oké. Maar dat is in een periode die relatief kort is in het jaar. Hè? Oktoberfest, ja, tegenwoordig is in september en gevuld in december nog steeds bij wijze van spreken. Het OLS is daar heel erg schutterieën, die zijn heel geweldig op. Dus zie je dat met Wonderbaar ook veel dan? Ja. Okay. Het OLS stond eigenlijk ook weer gepland nu in mei afgelopen jaar. Ja. Dat zullen we dan dit jaar eigenlijk weer zien, dus Wonderbaar schoof gewoon weer een jaar door. Maar volgend jaar, niet mei of die hebben dan Dum gewonnen, want die hebben dan 3 jaar mogen hooien. En daar zijn wij bij. Oh, dat is dan wel heel gaaf, zeker iets om naar uit te kijken. Ja. Hey, en neven Wonderbaar, dan zie je als feestzanger Patrick Hendricks actief. Ja. En dat gaat volgens mij ook best een hele grote regio door. Dat gaat ook heel Nederland door. Ja. Dat kun je ook door het boekingstour gezet. Ja, die plaatsen me overal. Dus je krijgt ook een heel breed publiek, van jong tot oud. Dus het is ook heel variërend hoe dat ze komt. Ja. En dan kunnen ze ook spelen met de muziek die je hebt, of die je dan uitkiest. Ja, dus het is iedere keer... Want ik neem mij niet aan als dat je ergens in het land komt, dat je door Slupputenbox kunt zingen. Nee, dan kun je ook... zullen ze toch niet pikken? Nee, dan kun je snollebolkjes ook echt wel verpikken. Ja. En Sint-Jan, Patrick, met name covers van bestaande nummers die je dan doet, of ook iets eigens nog? Nee, normaal gesproken als ik echt boven een Holland ga, of zit ik in Brabant, dat zijn echt gewoon de originele liedjes. Daar heb ik de orkestband van gekregen, gekocht.
die ik dan ook mocht brengen. En die kan iedereen metzingen. Ja, Dus het is vanaf het eerste liedje als vierde. Mij gaas erop. Dat is ook heel goed. Hey, Wierter Liedjesfestival, een aantal keren aan met gedaan, een aantal keren aan gewonnen. De laatste jaren zie je er eigenlijk niet meer zo in beeld. Dan wat hij zegt, 2005, dat zal die periode tot 2010 misschien door ergens een beetje in die buurt zin geweest. Als ik dat eerlijk moet zeggen, ik heb toch een favoriet, Slup uit de Box. Ik vind dat gewoon echt een geweldig nummer. Mogen je trots op zijn tijd dat je mogen vertolken. Ik weet dat bij Jos de jeugd nog klein was in Hoes, dan liepen die ook de Polonaise met de Slup uit de Box. Dat werd je van vuur tot achter gezongen. Een heel kritisch kantje dan, want als ik een Wiertzin optreed, dan mis ik die nummers soms wel eens. Is dat bewust? Of, dat doe ik eigenlijk wel bewust. Omdat ik heel dik heb van, daar komen ze weer aan. Kijk, die liedjes werden nu weer al sowieso in de cafés en alles gedraaid. Dus als je die dan van plaats naar plaats weer gaat zingen, dan huren ze alweer dat liedje. Voor mij moet dat liedje heel speciaal blijven. Ik zing dat sowieso op Merit heel dik. Dus dat doe ik toch wel. Of op een nieuwe Merit zing ik dat. Maar dan even, hoor ik die een beetje rustig, dat ze ook speciaal blijven. Ze moeten niet kapot gedraaid werden. Hey, goed, weet dat het in ieder geval voor mij een favoriet is. En dat ik hem dan soms denk van, Patrick zingt je nou eens, godverdomme, dan heb ik weer eens live gehad. Maar goed, zijn er verrug ambities op het vlak van vastelovend? Stel je nu naar kijkt vastelovend, wie het nou is, we zien ook met regelmaat op die podiums. Heb je daar nog ambities? Of kunnen we nog op dat gebied iets verwachten dat Patrick nog met een knaller van een vastelovend nummer daar zijn we nu net met aan de gang. Een collega uit Remun, hij is DJ, een hele bekende, die vlucht over de hele wereld. Hij heeft ontzettend druk van Japan, Australië, daar kun je overal. Die had me gevraagd om samen met hem een nummer te maken, een vastelovend nummer, voor dit jaar, uitbreiden naar volgend jaar. Ik zeg, dat lijkt me wel kei spannend. Dus een discjockey, een samenwerking met een zanger, op een podium, dat kunt ze wel wat verwachten. En dan, als we de taal hebben uitgebracht, aankomende vrijdag werd het uitgebracht, op Facebook kunnen we het dan zien. Dan gaan we in aanloop nog volgend jaar door een heel andere versie opmaken, wat wel tegen de house aan kan zien zelfs. Goed, je maakt me wel, en ik denk als kiekers ook nieuwsgierig. Dus, ik ook, want... en de DJ... DJ Admin. Neem eens minder dan. DJ Admin, dit is gaaf, hè? We laten ons verrassen. Even terug een aantal jaren geleden, ik denk 2-3 jaar geleden, de allergrootste feesttent van de wereld. Wie komt je dan aan zo'n nummer? Wie gaat dat in zijn werk met maken? Wie maakt het? Wie helpt je dat? Doe je dat alleen? Nee, dit was samen met Bas Keltjes. Die heeft mij dat geschreven, die heeft ook de muziek daarvan gemaakt. Dus dat liep gewoon heel erg. Ik wil gewoon iets nieuws hebben, iets vernauwends. En om jou niet af te vallen, jou is een topschrijver, altijd schermig gedaan. Maar hij heeft dat jaar zo druk dat hij helaas niet kon schrijven. Hij had er gewoon geen tijd voor. Zeg ik vind het erg als ik dan neem zwangsprook. Helemaal niet erg, vooral doen, vastlovend maar doorgaan. En toen heb ik Bas gevraagd en dat zag ik ook in de gang, ik kon wat ik schrijven. En daar kwam de allergrootste feesttent van de wereld uit. Nou, dat is ook het nummer waar je ons en ons publiek mee gaat verblijden. Dus, lieve mensen, ik ga nog aandacht vragen voor feestzanger Patrick Hendricks met het nummer De allergrootste feesttent van de wereld. Rochtelevisie. In dat kleine stamcafé of op een boomvolplein, de vastelovend veertje heen, met vriendje ongerijn, met toezintje op een gepakt, het feestvirus is no, weer naar het zuiden afgezakt, komt alle heen of zo. In de allergrootste feesttent van de wereld is het feest in ieder gat en iedere hoek. Want de allergrootste feesttent van de wereld lukt dinsdag weer heel van IJsden tot in Mook. In de Proostentje provincie
is het overal van raak. Het is pompen of versoepen, veeg om uit oors vierstendag. In de allergrootste vierstand van de wereld is het feest in ieder gat en iedere hoog. Als ik een rondje geef, gewoon omdat het kan, dan voel ik weer dat ik leef en krijg ik heel goeie zin. Veel laten ons eens lekker gaan, veel leven toch nog. Zeg blieft niet aan de zeiling staan, komt alle heen op zo. In de allergrootste vierstand van de wereld is het feest in ieder gat en iedere hoog. Want de allergrootste vierstand van de wereld lukt dinsdag weer hier van IJsden tot in Moog. In de Proostentje provincie is het overal van raak. Het is pompen of versoepen, veeg om uit ons vierstendag. In de allergrootste vierstand van de wereld is het feest in ieder gat en iedere hoofd. Rochtelevisie. Mijn volgende gasten, die hebben iets met het getal 2. En niet omdat ze met het 2 zijn, nee, net zoals Joop Zoetemelk, bijna altijd en eeuwig tweetje op het Liedjesfestival. Ze moesten er kozakkenpakken voor aantrekken en ze vielen meer dan 2 kilo af met dat optreden. Ze moesten een muziekschrijver van Boetenaaf aantrekken om toch eens een keer eerste te worden. En even met een knipoog, de muziekschrijver zullen het dan verder nog maar niet over hebben. Leefkiekers, ik vind het zeker en heel schoon dat ze hier zijn. Normaal met z'n 6, maar vandaag om de omstandigheden met z'n 2. Hier aan tafel, de Man in Pack uit Stramprooi. Oké, hoe moet het bezwijken? Ja, hey, de Man in Pack uit Rooi. Normaal met 6 man, vandaag 7 7 zelfs, zeg, moet je ook een chauffeur hebben natuurlijk. Heel belangrijk. En een stand-in als er een niet is. Voor ons nu, normaal met 6, nu met 2, even hier hebben Ronald zitten. Roland, Wim zie jij? Ja, heel goed, Ronald, heel goed. Ik ben eigenlijk min of meer de, als ik het zo mag zeggen, de leadzanger van Man in Pack. We proberen altijd zoveel mogelijk tweestemmig te zingen. Alleen, ik zeg al, de lied die ligt met name mee te maken met wat ik in het verleden heb gedaan met de muziek. Wat heb je in het verleden gedaan? Want... Nou, bijvoorbeeld bij de Hoebedrijfband, of met Vleender, in Tuxedo. Maar ja, dat is los, hè. Dat is niet voor mij met pakken. Ja, dat weet ik, maar ja, goed, de mensen, de kiekers vinden het wel eens goed om te zien. Dat is de beste zanger, man. Dat is al geweest. Van Rooijen, van Successen, ja. Nee, absoluut niet. Nee, wij zingen allemaal alleen. Ja. Ik ben een beetje gebombardeerd tot liedzanger. Ja. En daar voel ik me ook best prettig. Hey, dan kijk ik even naar de andere kant, Jacques. Ja. Wat zie je in het team? Ja, ik haal de meeste woord per seconde. Ja? Dus ik mocht er altijd tussendoor een beetje aankondigen wat hij gaat zingen en die anderen ook. Dus dat sterk, ik vroeg af en toe, wie begint het? Wie begint te lezen? Ja, een beetje tekst dan. Ja, maar dat is wel ruig inderdaad. Dat is dan weer even een en dan is de intro al bezig. En dan is het een beetje, wie begint je ook alweer? En als ik dan inderdaad het verkeerde woordje zou zeggen, zit er al boem het verkeerde liedje in. Dus dat begrijp ik gewoon niet goed te doen. Ik zeg ook echt altijd dan, die is, en dan zijn we weg. Ja, volgens mij zie je ook de man de heel veel teksten in. Ja. Kijk, ik ken Jacques al iets langer, moet ik eerlijk bekennen. En we bellen wel eens over het LVK. En volgens mij zie je een man die al die teksten die op zo'n LVK voorbij komen wel kennen. Maar ja, het boeit me wel enorm. Ja, absoluut. Maar je moet een beetje bierblieven, toch? Ja, natuurlijk, absoluut. Hey, 6 man, Man in Pack, Stramprooi. Het ontstond, Man in Pack, wie lang geleden? Goh, het is al langer dan 11 jaar, maar dat worden we vergeten te veren. Daar kom je deze dag achter. Dat is alle reden om nog een keer een feestje te doen. Ja, dat moet ik dit jaar. Maar nee, 13 jaar dit jaar. Ja, denk ik ook. 13 jaar. Ja. Hey, en dan in Rooi, wie komt je met 6 man bijeen? Ja, dat was een toevalstreffer, we gewoon 3 duo's. Ja. En wij zouden allemaal
de vaststaansvereniging. Ja, Ronald nog niet, die moest nog prins weer, wisten we niet. En er waren wat te weinig leedjes. En zo, wisten we wat, dan doen we met die 3 duo's, maken we een leedje dat het een beetje huipt. Ja, wat doen we dan aan? Ja, wij op Ronald nog allemaal zo'n zwart pak van wie de prins was geweest. En laten we dat pak aan doen en dan, ja, wie nu was dan? Ja, Man in Black. Ja, lekker simpel, wat ze niet doen maar normaal, dat is wel gek genoeg. Je persvlees op Man in Black of eigenlijk wordt niet. het heel toevallig? Dat was echt toevallig. Toen we dat naaien, hebben we wel dat logo geleend. Ja. Van Will Smith, daar vond je nog geen probleem verder. Nee, we hebben het wel. Ik spreek je gemakkelijk Engels of... vloeiend. Ja, helemaal goed. Weet je dat duur is de Amerika bellen? Ja, toen wel, hè. Toen moet ik nog steeds. Kwartjes. En toen hebben we dat liedje, en liedje met gewoon de eerste keer. En zag ze straks al, hè. Direct weertje. Super content. Ja. Mensen vonden het leuk. Ja, mocht ze een keer zingen bij de bejaarden, zo begint het dan, hè. Ja. En Jordan nou weer met gedaan. Weer tweeërs. Toen was Ronald ondertussen prins, dus daar doet het kopje, hè. En toen hebben we op de receptie een schone zwarte blouse gemaakt. Met een tweeër, want ja, ik denk, dat kunnen we toch aan met zingen. Weet je, altijd tweets, ja. En Jordan nou wonnen we. Dan stonden we met die blouse daar. Ja. Kosten die blouse, dan gaan we weggooien. Toen zijn we eigenlijk ook met gaan doen met de LVK. Eerste keer, ja, dan was ik zelf weer met Hutje Mutje. Ja, dat was eigenlijk een andere rijm, maar dat hebben we toen niet gebruikt. Want misschien weer wel godsvader, ik denk, ja, dan is dat weer goed wel teksten gezongen. We zullen daar verder niet op winnen. Nee. Ja. En zo is de ST-trein eigenlijk gaan helpen. Ja. Oké, en van het Hutje Mutje, dat wordt dan het eerste LVK-inzending. Ja. Ik weet niet beter, stel volgens mij er nog altijd inzending LVK uitgedaan. Zelfs finale plekken met enige regelmaat, zeg ik dat fout? Nee, als er dan puur statistisch bekijkt 4 finale plekken, hoe we er 2 van hebben moeten afgeven, met die regio en dergelijke, dat was wel zo. Ja, als dat te later zo is, dat zijn 17 jongens van de 60. En dan hebben ze even niet mogen zingen, omdat die bezangers uit Amsterdam, wat was het, Pascal, ja, maar niet vloed, wie de weg. Ja, dat de regio niet klopt. En dan was hij 21ste. Ja. Zeg dan niks, dat heb ik toch veel leven. Ja, dat is zo. Maar desalniettemin hebben we toch 3 keer dat met mogen maken. Ja, dat weet zelf dit. Hey, maar dit jaar dan niet. Hè. Ik bedoel, we hoeven niet met elkaar uit te leggen waarom het dit jaar niet is. Maar er is sowieso geen deelname vanuit Man in Black geweest. Nee. Dat bewuste keuze. Kijk even naar Als we van de statistiek nog zien, was dat een beetje shock. Gewoon een menselijke vraag om niet. Ja. Nee, we hebben echt gekozen om niet meer te doen, omdat er werd voorgeschreven van als we het willen doen, 4 man is de max. We zijn met z'n 6 en dan is voor ons is het al klaar. Ja, fair. Ja, we kunnen niet 2 man zeggen van luister, we gaan loten, we gaan leutjes trekken en diegenen die afvallen die blijven thuis. Ja. Geit dit, dus hebben we gezegd van nou prima, 6 man is voor ons de vastlood, 7 man sorry. Ja. We zijn met de chauffeur mettellen of in de stand. Ja. We zijn compleet, dan is vastlood ook maximaal en dat gaat niet als er niet compleet zijn. We trainen niet op de ferie. Nee. Dat is ook de regel 6. Nee, precies 6. Dat is, ik moet verstaan die besluit, maar ik weet, wordt er al een nummer kloor of niet, of had je wel al iets? Ik ben al 2 keer bij Joep geweest, bij Marston. Ja. En die was de volle bak al aan het arrangeren. De tekst was meer als kloor. Ja. En op een gegeven moment heb ik gezegd, verloest verang de naam van het mapje maar naar LVK 22, want ja, dit jaar gaat hem dat niet weten. Dus volgend jaar dan kunnen we in ieder geval Absoluut. weer... Ja, zeker. Als het voor Kunnen we elk jaar repeteren op de tekst? Zeker weten. Ja, dat is wel een voordeel. Dat is wel fijn. Ja. Dan hoef je de druk niet meer te vervolgen natuurlijk. En dan passen we meestal op les nog aan in de studio, dus, maar het gebeurt zo nog niet. Nee, maar het is echt wel een gemis hier. Ja. In Nederland doet het Wasloonmis of het LVK-mis, maar gewoon die hele aanloop. Die einzien met de naam. Zeker aan de flauwekul. Ja, want daar ben ik dan wel even nieuwsgierig in. Ik bedoel, ik kan inderdaad een stuk terug in de tijd gehad dat ik kunnen ze een keer met geholpen heb met wat muziek schrijven. En dat wordt zeker gezellig. Ja. Maar misschien voor de kijkers goed om te weten, als je met zo'n liedje gaat beginnen, wie gaat dat bij je in zijn werk? Hè? Is dat op een vaste oorvindje, in een vaste mondje, dat je dat al jaren met elkaar aanspreekt? Of wie gaat dat in zijn werk? Bij ons is niks vast. Nee, het is allemaal ad hoc, dat veld, dat kun je nemen, kind waarnemers, dik nog, hebben we nog een tijd, ja, kom maar bij in. Ja. En dan zien we bij in. En dan wordt er dik nog niks gezongen. Dan wordt alleen maar ooi hoofd en dan weer een putje bier gedronken. Bierkatje. Maar dat putje bier drinken, ontstiert er dan wel het idee bij? Want ik bedoel, je moet ergens beginnen met een idee, met een stukje muziek. Wie gaat dat dan? Nou, er zijn 2 jongens die voor ons muziek maken nu. Ja. Hebben we hier in het begin ook, hè. We hebben zelf idee, maar we hebben gezegd, we hebben voor ons gevoel dat te zier, wij neigen naar iets te ouds of wij komen niet door zijn eigen struitje. Ja. En we hebben gevraagd van nou, laat er andere mensen zich kijken, voor ons een nieuwe windje, dat er komt. En laat eens kijken wat die voor ons kunnen maken. En dat is, voor ons is dat een succes geweest. Want
Met die input is dat in de versnelling gegangen. Eigenlijk in de eerste plaats. Ja, dat klopt, maar dat was wel, dat is wel, dat is even wel een boost gegeven. En toen zijn we in Venlo bij Peter Wim Jansen gekomen. Die man hebben we ons een aantal jaar geschreven, die komen ons toevallig ergens tegen in Kessel. Dat weet ik ook wel. Ik weet ook af en toe wel eens wat voor dingen. En zo gaat het bij elkaar rollen. En dan duist het een paar jaar gaat meteen en dan merk je toch dat ze toch misschien iets ruigere muziek wil maken als de echte standaard Mars. En toen zijn we bij Wierin van Halen en Job van Hoof gekomen. En daar hebben we ook een oplossing met. En die schreven voor ons muziek en de tekst. Wat we wel hebben natuurlijk is een dialectverschil. Mannen zijn van Graashoop en van Remeun. En dan kies we alles wat woordjes schrappen. Jacques is vindingrijk. Ik bedoel, teksten, je hebt ook teksten geschreven in het verleden. Dus ik neem aan dat dat dan niet zo'n probleem zal zijn om dat om te bouwen naar het Roois. Nee. We kregen dan ook compleet andere constructies. Daardoor, want dan rijmt je gewoon iets echt niet. En dan krijg je complete stukken die ongeturnd worden. En dan hebben we toch ons eigen inbreng. En dan, vanuit het optreden kom je op veel plekken. Je maakt het een en ander met. Hè. Ik moet zeggen, het is niet alleen binnen Rooi gebleven. Je komt ook op diverse plekken Boeterooi. Wat zijn er optredens bij geweest, moet je even zeggen van, nou, dat hinkt me nog zo bij, dat was zo gaaf. Nu, dat ze dat zegt, daar hinkt nog wel van bij. Ja. We zijn een keer, toen hebben we een cd-presentatie van Marleen Rutte. Dan moesten we maar even zoomen. We moesten met een groep, we stonden dus te wachten. Maar het was een beetje, we waren het Leeuwroet, dus we stonden er te wachten. Dus wat deed Arjan en... Jacques, was dat wie? Die rookt niet met, we gewoon even sigaret roken. Dus die gaan naar Boete, die gaan Boete, de deur gaat toe. Hier zijn ze, de mannenpack. Dus hoe zijn die jongen? Wij waren dus echt wie, we wisten niet wat ze horen. Dus wij liepen de bühne op, met z'n weer. En die stonden aan de Boetekantje. Rammel aan de deur, die kostte er niet meer in. Dat is me wel bijgebleven. Ik ben er niet eens binnen zijn gekomen. En dat is wat ik ook briljant vind. Bij Oze Hoempa in Orstel, dat zit er nog. Dan zijn we met 6 man in Renault Scenic. Is er niet veel te vertellen? Ja, zo wel door. Toen mochten we met 6 man in een auto. Die jongens hadden jubileum in Dorspel, de Joekskapel. En die zag ook van, kijk je niet los komen zingen. Maar ja, we hebben het budget is op. Als je komt, dan mag je er heel over drinken en nooit meer opschrijven. Oze Hoempa. Dus ik weet zwaar, dat is goed. We doen het man lachen, zien we dat achter zoet. Dus we met 6 man in de Renault van Jacques. Doorheen gereden. Ja, binnen. Ja, jongens die drinken, schrijf maar op. Goed, dus weet je. Wat gedronken, wie we dat altijd doen. Jacques Spa natuurlijk, de Bob. Gezongen, hartstikke leuk. En die man ook, ja, drink je nog wat? Ja, is goed. Nou, wordt gedronken, je bent was 1:30. Gevraagd die mensen, moeten we nog gaan betalen? Nee, dat is afgesproken werk. Ja, is goed. Nou, samen gingen we naar de prinsrecepties met de zoutmalen naar Tungelaar en de Zwaarbroek. En komen die mannen ook weer tegen. Hè. En dan komt eraan de kapelmeester. Zaak. Als je volgende keer weer bij ons komt zingen, dan betaal ik zo wel zitten. Dat is veel goedkoper. Dat is nou, het moet duidelijk zijn dat het dus een schoon optreden zijn en hoe het vooral en hoe het eigenlijk om hier ook zelf veel plezier hebben. Ja. Ik denk dat dat nog steeds binnen de vastlopen belangrijk is, dat je zelf plezier uit en lol maakt. Ik vind gewoon in uw situatie gewoon in ieder geval luisteren en kijken naar een filmpje van een nummer vorig jaar LVK tussen Gester en Meurgen. Meurgen, hè, zeg ik goed op zijn voice, hè? Ja, dat moet goed. Tussen Gester en Meurgen. Leefkiekers, Men en Pack tussen Gester en Meurgen. Rochtelevisie. De kalender staan er niet te veel op los. Wij je wie ze wilste, wint jij weet wel met middels. En het is dat een echte burgerheid. Veren tot de lijn, de vaste loven nog besteed. Leef in het nu, leef in het hier, geef ik over aan de kiek. Heb je leeg, en ik
Gistermorgen zit ik tot het snoeden van het tent. Op dit plakje wereld moest ze zien op dit moment. Gisteren was geweldig en nog maar geweld uniek. En wat er tussenin zit is nog chiquer dan chic. Leef in het nu, leef in het hier, geef ik uur aan de piek. Ik heb geleefd en ik kan met alles zeggen. Leef in het nu, leef in het hier, geef ik uur aan de piek. Leef tussen gisteren en morgen. Leef tussen gisteren en morgen. En straks met een stuk in de kraag. Rust morgen wie vandaag. Rust morgen vandaag. Leef tussen gisteren en morgen. Leef in het nu, leef in het hier. Geef ik uur aan het piek. Ik heb geleefd en ik kan met alles zeggen. Leef in het nu, leef in het hier. Geef ik uur aan het piek. Leef tussen gisteren en morgen. Leef tussen gisteren en morgen. Rochtelevisie. De introductie van mijn volgende twee gasten, die doen nog wat uitgebreider. Aan tafel zo meteen een man en vrouw, maar ze zijn geen man en vrouw. Heer, het maakt niet uit wat hij hem laat zingen, of het nou klassiek Duits, Italiaans, Beels of Limburgs is, hij weet overal de juiste snor te raken. Hij kruipt scheer in de huid van andere artiesten. Je kunt hem typeren als een man van de typekes. Daarmee trekt hij door het hele land, maar zo op zijn tijd komen we hem gelukkig nog deksel tegen in ons eigen Wierterland. Het, ook geen onbekendje in ons Wierterland. Het is de ene helft van de andere die de andere helft is. Ook bij het zit je het amuseren van de mensen in het bloed. De vaste lovens die het met de paplepel ingegeven gekregen. Gewetst, jong geleerd en oud gedaan. En met die dag maakt ze hier 3 dagen lo. In ons theater van de vaste lovens als een echte vaste lovensgek. We nodigen je Geer uit in uw vaste lovingbubbel. Hier hebben we het natuurlijk wel samen één ding gemeen. Want samen stonden ze dit jaar nog ergens iets in de Madammekoer. Bij mij aan tafel hebben we Ton Wolter en mijn eigen vrouw Willemien. Welkom. Ja, leuk een beetje te zien. Nou ja, dit wordt het langste verhaal in de introductie wat ik heb mogen doen. Maar ja, dan hebben we nog 2 gasten in één keer en 2 verschillende gasten in één keer. Ton, eerst even naar u. Typetjes heb ik in mijn introductie gezegd. Dat is het ding goed dat we u van kennen. Kun je daar eens wat meer over vertellen? Welke typetjes, wie werkt het, wie... Nou ja, ik ben eigenlijk met gekkenstrikkelijk begonnen met zingen vroeger, toen ik een jaar of 16 was. En vanaf dat moment heb ik me altijd verkleed als zijnde een typetje. En ja, dat is in al die jaren is dat geboren tot hoe dat ik er nu tegenwoordig met de broeder met verdien. En ja, ik noem Eddie Wally en ik noem Torsten van Liepen-Biesterveld. Nou ja, voor kindjes van de Madammekoer heb ik Berlusconi gedaan. Ja, en er zit nog wel wat meer te gebeuren. Voor de mensen die opgeleid hebben in de tv-kantinelijst nog een poging gedaan om Donald Trump te imiteren. Dus, maar dat was denk ik maar een eenmalige actie, maar goed, je ziet hoe ze te vervelen, dus ik denk, laat het een keer maar doen. Ja. Dus, ik bedoel, het is een hele leuke wereldje. Altijd gezongen, altijd hooi. Ik was helemaal gek van verkleien, weet je niet. En dat heb ik eigenlijk niet alleen met de vasteloving kunnen doen, maar eigenlijk het hele jaar door heb ik me kunnen verkleien en dat ook nog. En grote koffers met klei er altijd toeschuiven en dat was gewoon mijn dingetje. Ik vond het altijd leuk om als een typetje te spuren. Dan kun je eigenlijk net iets meer doen op het podium. Dan kun je net iets gekker fratsen maken dan dat je dat eigenlijk als normaal doet. Ton, met het typetje, je gooit je in principe, volgens mij het hele land door. Het is niet alleen tot hier aan de regio, maar volgens mij kom je door mij overal. Ja. En dat is inderdaad echt overal. Als ik nu kijk naar de afgelopen jaren hier met Jordenvuur, in Italië geweest, in Spanje, maar goed, Duitsland, Beels, overal dat ze nog verbellen. Of wat een boeking gaat meer, daar word ik naartoe, dus de mensen bellen en ik stap als het moet zijn in een vliegtuig of in een auto in de weg. Beroepsmatig muziek maken. Ja, inderdaad. Dat is oké, heel schoon. Dus jij weet dat misschien wel dat eigenlijk ook beroepsmatig, dus dat bij ons is dat niet helemaal beroepsmatig, hè? Nee, niet helemaal, maar je doet het toch ook wel in Nederland ook. Als je in het kwartiet wegzet?
dan toch zeker wel. Ja, er gaan heel aardig wat oren in zitten. Maar met veel liefde en met veel plezier natuurlijk. Ja, dan kan ik dat misschien even direct terugkoppelen, wie is dat met ook begonnen. Want ik moet eerlijk zeggen, want ik heb dus straks gekeken op YouTube en dan heb ik gekeken naar alle evergreens die je gemaakt hebt. En dus er ene bij, dat springt er voor mij uit en dat is namelijk, het is voorbij. Het is voorbij. En dat was echt een pleitje voor dat, dit is blijven hangen, maar wat ik dus mengde, en dat kun je misschien omdat het ook een nummer is, uit nu. Ik mengde dat je dat zong met Willemien, maar dat was stil van het zo. Dat was een liedje gezongen met Monique Knapen. Nee. Toen Willemien en ik ook nog niet bij elkaar. Nee. En dat was dus mijn vraag van, wanneer ben ik erbij gekomen, Willemien? Nou, voor als we samen muziek zijn gaan maken, is eigenlijk ook bij de kopperband geweest, ja. Dat deden we. We hebben samen ook nog muziek gemaakt, ja. En toen zei je ook, ik heb toevallig van de week nog foto's ervan gezien, ook van u, dus zal ze doorsturen. Maar van daaruit zijn we een stelletje geworden. En toen hoorde ik ook nog bij de harmonie en dat soort dingen. En daar zijn we met gestopt, ja. En toen waren we weer in Altwertij gaan wonen. En daar zei de buurt bij ons van, God Mark, kun je niet eens bij ons wat komen muziek maken, want die buurt moet weer het nou leven en geblazen werden. En toen zei hij tegen mij van, dus niet wat mij. En toen zei ik eerst, nee, man en vrouw, dat vind ik een beetje duf. Dat doen we nog niet. En eerst chauffeur waren we wel lekker ingehuurd voor trompetist, pianist, zanger, voor bij harmonieën, weet ik wat allemaal. Maar ja, dat was met wij en als de tweelingen een beetje gek combineren allemaal en die verplichtingen vonden we niet meer fijn. En toen heb ik toch meegedaan, hebben wat countryliedjes en zo gezongen. Kenny Rogers en Dolly Parton, zoiets op deze sfeer. En toen kwam een vastenavondclubje, ik keer dat bij ons op een barbecue doen en toen kwam dat. En toen, voor het wisten we honger, de optreden zwieteren, maar nog niet voor vastenavond. Wel avondvullen niet, maar nog niet liedjes schrijven of zo, dat is echt dat is pas later, in 2012 kwam Peter Aquarius met een nummer, wat dat moeten geen zangers voor kost krijgen van God, zou je dat nummer willen zingen? Van ons, Red ik het boem paaf. En daar hebben we Willemien en ik toen gezongen, terwijl hij dat met zijn zoon geschreven had. En dat won eigenlijk alle minuut. En als je dan wint, dan kom je nog wel eens eerst op een optreden, op een podium te staan. En dat wordt eigenlijk zo leuk. Toen hebben we zoiets van, laten we dit vooral maar lekker blijven doen. En dan zelf die liedjes schrijven toen. Dus. Ja, goed, maar je zegt zelf schrijven, maar hoofdschrijver, dat is toch wel Mark Boomans, denk ik. Textueel, we hebben wel een aantal jaren zelf teksten geschreven. Dan moet ik zeggen dat Theater van de Vasteloventje, bij de Vasteloventje de Polonaise, er zijn wel echt een aantal geweest die we zelf gedaan hebben. Alleen niet doen er wat langer over als wat Mark erover doet. Dus Mark kindje schud je een keer en dan komt je een prima tekst uit. Dus daar hebben we wel een aantal keren met geschreven. Ja. En sindsdien we weer een paar keer mogen winnen. En nog wat beter de provincie in mogen trekken, wat LVK-dingetjes mogen doen. Ja, want gaat je nog wel wat gaat je? Ik neem de dag van Allee, bij Zin Vastelovend gek. Ik neem even de recentere nummers. Het Theater van de Vastelovend, dat was toch ook een apart nummer met een heel alledaagse tekst, zal ik maar zeggen. Of een titel. Een beetje doordacht in ieder geval. Ja. En heel speciaal, in 2004, 2015 had je het Wierte Vastelovend liedje gewonnen. En dat deed je samen met haar zoon en haar dochter, met Stef en Lieke. Ja. En dat heb je eigenlijk dit jaar weer opnieuw opgepakt met het liedje wat hij dan straks voor het willen te kijken. Ja, niet wie heeft dat hem dan nou zo met haar zoon en dochter te werken? Ja, moeten we dat eerlijk zeggen? Heel fijn en heel schoon, maar ook heel veel discussies toezet. Ja. Lieke zei wel later ook, wat we voor kerst wat mochten doen. Die denken vast allemaal wat een perfect gezinnetje, maar ze moesten dus bij de repetities in. Dus als dat je eigen zit, dan is dat toch... Ja. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik heb vandaag wat meer interviews mogen doen. Ik huurde zelfs bij Moerenpetatie, werd je nog flink gediscussieerd en zelfs wat ruzie gemaakt als het over een no-nummer gaat. Maar even terug naar weg, hè, want we hadden afgesproken dat we even onderling wat lekker zullen discussiëren. Je maakt ook wat mee met die rolletjes, hè? Als je die typicus doet, je gooit het land toe, zijn er dingen bij die je in de kop nog hangen moet even zeggen van, nou, dat was zo gaaf, dat heb ik metgemaakt, dat was leuk. Gaaf zijn er heel veel dingen, maar er zijn nog wat minder dingen, wat ik dan in de gang binnenschiet. Ik heb dus 2-3 jaar geleden met de Dammenkool met gedaan. Ja. En toen kreeg ik problemen met benieren. Ja. En dat spuurde zich vlak voor de generale, wat was het, wie noemde de eerste uitvoering? De première, ik wil even op de naam komen. Met de première, en dan is het toch wel heel erg spannend van, ik zit nu op de eerste hulp en ik moet maken dat ik in het theater kom. En het is uiteindelijk allemaal goed gekomen, maar de mensen moesten dus weten wat zich dan achter de schermen allemaal afspeurt. En dat is echt de titel van, the show must go on, dat is ook zo wat. Maar
Ik heb mijn vrouw in moeten schakelen, die moest me snel achter de coulissen changeren, want ik had natuurlijk problemen met de nieren en alles onder de gordel, zou ik zeggen. Dus dat was allemaal geen pretje. We hebben er later ontzettend om gelachen, maar op dat moment dan zie ik het huilen nader dan het lachen. Er zijn weinig mensen die daar iets van gemerkt hebben, denk ik. Die in de nee, zaal dat is het schoonste nemen ze en dat komt dus puur door de adrenaline die je krijgt als je voor een zaal stoot en niet de kleinste zalen, want die theaters in Limburg nog wel heel goed, zal ik zeggen. En dan krijg je zo'n soort adrenaline van dat je denkt van, ja, je voelt geen pijn meer of je moet niks en dan hoor je vuur en ja, inderdaad. Dat is een verhaal wat ik nu kan vertellen, maar op dat moment vertel je dat en nemen ze. Niet ook nemen ze dat in de gaten, dus maar dat zijn wel wat schoon dingen, ja. Okay. En van de leuke dingen, ja goed, ik treed op ook als Eddie Wally. Ik heb les op de verjaardag van de dochter van Eddie Wally gezongen en sindsdien door een heel leuk contact, ik kreeg er elke dag appjes van. Ook af en toe dat je denkt van, alweer weinig, goedemorgen, goedemiddag, een fijne avond, en echt op zijn bijls weinig. Dat is natuurlijk wel heel schoon. Ik heb van de week er met gekijkt en ze begon aan de telefoon te huilen. Ze zegt, als ik u zie, als mijn pa, dan moet ik wenen, dat doet me zoveel. En ja, dat is natuurlijk de beste, de beste compliment wat je kunt krijgen. Compliment inderdaad wat je kunt krijgen. Ja, mooi zeg. Dus ja. Dus zo gaan we maar door. We gaan dus heel even kijken naar het nummer wat je dadelijk gaat doen. En dat is de inzending van dit jaar. Je ziet wel, meneer is met in de halve finale gekomen. Dan kan ik het hand geven, want ik met mijn liedje waar ik met Mark heb gemaakt ook niet. Dus ja, zo gaat dat. Dus je spendeert ergens flink wat tijd in. En je hebt ook echt een gevoel van, dit gaat het weer. Maar het liedje was ook wel een tikje persoonlijk, want het had ook te maken met het overlijden van uw pap. Ja, nou, pap is afgelopen jaar plotseling overleden. En ik moet zeggen, wie bij hem stond en wie dat eigenlijk allemaal zo'n beetje achter de rug hoort aan zijn laatste afscheid, heb ik hem wel beloofd van God, pap, de liedjes die ik ga maken nog, die zullen in ieder geval een bijzonder tintje krijgen. Daar zal ik altijd bij Jannig denken. En waar je een LVK-nummer klaar liggen, zo goed als. Maar dat wordt allemaal veel te vrolijk en veel te happy. En dit jaar is toch allemaal een beetje angers. Dus daar heb je van besloten, laten we die aan de kant leggen. En ik ben eigenlijk gaan sleutelen aan een ander nummer. Hoe een beetje de emotie moet treffen. Maar ook mijn persoonlijke emotie naar mijn vader toe. En dat was goed. En ik moet ook eerlijk zeggen dat Willemien alles aangaf van dit heeft iets te weinig vaste lovensaus. Dan is de weg van de gemakkelijkheid om wat vaste lovensaus erop te zetten. Maar dat wordt niet wat ik wil. En dan kies ik toch mijn eigen wieg, om het maar zo te zeggen. En stroom eigen wieg met de wetenschap dat het dan misschien ook wel niet in zo'n LVK iets kan gaan doen. Maar het is wel mijn nummer. Ja. En ik moet eerlijk zeggen, Ton, als ik het luister, dan krijg ik de kippenvel. En ik heb er heel veel tronen met gehad. En misschien met die vaste lovenzaag dat we die tronen kunnen delen met andere mensen. Want we missen het echt, dat moeten we dan wel echt zeggen. En misschien moeten we dit even aangrijpen, dit moment, om eens even gewoon te kijken naar dat nummer. Ja. Ik zet hem maar eens aan. Oké. Rochtelevisie. In de straten van ons Limburg valt een troon op de grond. Een mens luidt verlaten, maar de lach op de mond. Het denkt terug aan het leven, het vierste muziek. Pas als je het mist, als er even niet is, wat ze, wat zijn wij in Limburg toch riep. In ieder klein treunkje blinkt jouw gelach, van alles wat je goeds hebt gebracht. Ons liefde, ons vriendschap, die leeft ons niet los. Vaste loving, ik zit voor eeuwig in ons. Ik zie in sepia een stamvol café, net nooit in optocht toe. Als geluid het niet deed, toen die boerenkapel was voor een fles snaps. Gewoon die begeleid tot laat aan de tap. Dus in mijn kop, in mijn hart, in mijn bloed, weet ik net wist ik best, alles kunt goed. In ieder klein treunkje blinkt jouw lach,
van alles wat hij goeds hebt gebracht. Ons liefde, ons vriendschap, die leest ons niet los. Vaste loving, die zit voor eeuwig in ons. Ik droom even terug, hoe ze zo'n der wordt prins. 13 jaar oud en none grote mens. Wat ze beleefd hebben samen dat jaar, alleen met clichés, met allemaal woord. Vastelovings geluk uit een Limburgse bron. En Limburgers wijten haar eigen kunstzoon. In ieder klein vreugde brengt jou hun lach. Van alles wat die goeds hebt gemaakt. Ons liefde, ons vriendschap, die leest ons niet los. Vaste loving, niks is voor eeuwig in ons. In ieder klein vreugde brengt jou hun lach. Van alles wat die goeds hebt gebracht. Ons liefde, ons vriendschap, die leest ons niet los. Vaste loving, niks is voor eeuwig in ons. Voor altijd en eeuwig in eeuwig van ons. Voor altijd en eeuwig in eeuwig van ons. Rochtelevisie. Ton, ja, dat was ons nummer, hè. Ik kreeg het er nu Ja, weer ga je ook van, kippenvel, joh. Dat is altijd een eeuwig. Altijd een eeuwig, ja. Ik heb al heel veel reacties er ook van gezien, dat weet je eigenlijk gepost op Facebook en zo, en dat was natuurlijk, ja. Ja. Mensen zien dat toch wel heel erg, ja. Ja. Ja, hoe zeggen, ze vinden het prachtig. Heel Dus veel. ook in deze tijd van vrolijkheid kan het toch even... Jawel, dat gezegd. zeker. Ja. Hey, Goed, dan gaan we gewoon... ja, ik ga even kijken naar Ton Wolter en naar de vaste lovings. Ja. Wat we hebben gezegd, we hebben wat typjes gezien. Jij had je ook in de Wierter vaste lovings met liedjes met gedaan. Voor mijn gevoel gaan we er wel even terug in de tijd, wie jij dat zelf deed. Ja. Dat klopt, je het eerste geworden ooit winnend liedje gehad. Ja, ik ben in totaal, ik ben voor de eerste keer heb ik in de finale gestaan van het LVK, dat was in 1997, met het nummer Hè Gelukkig, Hè Gelukkig. Dat was een leuk gaaf nummer, nummer, ja. ja. Ik heb nog steeds al de reacties van, dat Ja. was een heel leuk nummer, met een fantastisch koer achter mij, met nog zo'n goede broedsnepen met storen in het vuurtje. Ja, dat was fantastisch, dat Ja. kijk ik een keer terug. Tussentijd heb ik een nummer geschreven, Het Verlangen, dat heb ik toen met het liedjesfestival van Wier, heb ik toen zelf gezongen. Toen zorgde ik net in met mijn Torsten gebuur, met mijn Duitse act. Dus ik heb geen tijd voor dat te zingen op het LVK, heb ik dat liedje aan Ronald en Krien gegeven, die zijn ook met in de finale gekomen. Ja. En dan heb ik nog een keer met Ik weet van toeten op blozen, en dat is dat ik van nu gewoon laat ik huren. Dat is namelijk dit jaar 10 jaar geleden, dus een decennia alweer zijn we er weer, we hebben Ja. een jubileum te vieren. Dat ik dan voor de derde keer, zo gezegd, in de finale stond van het LVK. Ja. Prachtig. En dat was ook een leuk nummer en dat is geschreven toen door Anita Haaks. En ja, ik heb dat dit jaar het nummer samen met Mark, voor Mark Banners voor geschreven. Ja, dus het linkje van Anita naar Ug, dat ligt je al wat langer, want Ja, ja. daar hebben we toen straks Mark over gesproken. Ja, oké. En je ziet nu aan de achterkant ook actief voor Mark samen met Anita Haaks. Ja. Naar Duitsland, gezelligheid. Dat was omdat we toch niks te doen hadden en vakantie hadden, dus we dachten, Anita zit tegenwoordig, die woont eerst in Portugal en die is nu met een bed and breakfast zit je in Duitsland, dus als hij naar Manscheid wil gewoon, door ontvangt je heel hartelijk met dit zo'n fantastisch appartement huur. Dus, en in de tussentijd iets een klein studio kunnen ook aan een liedje werken en dat hebben we ook gedaan. Dus, Nou, goed, we hebben er Mark dus ja. straks uitgebreid over gesproken. Ja. Ton vuurt het weer naar uw liedje gewoon. Inderdaad, wat hij zegt, 10 jaar terug in de tijd. Het feit dat we samen aan tafel mogen zitten, is mij ook ingegeven door het feit dat we dit jaar nog samen ook een leuk initiatief mogen gaan doen in de Limburgse kring. Ja. Mogen jij daar iets over vertellen? Kun je er iets over vertellen? Nou, het is de bedoeling dat we, normaal is het jaarlijks de Madammekoer in de theaters,
met Dammekoer een tour, dat kost dit jaar 9 tour gewoon. Dan hebben ze gezegd van nou dan gaan we een vuurstelling maken die korter is en dat doen we de Madame Koer draait door. Wat enkel alleen de hoogtepunten qua muzikaliteit zal ik zeggen, dus muzieknummers uit de voorgaande jaren in één vuurstelling samengebracht. Ja. En daar zitten wij dus samen in, jullie als Marga, Willemien en ik, als mezelf en als Eddie Wally en als Torsten. Ik heb dan het geluk dat ik dan met 4 personen met moet doen. En dus ook een dubbele gaatje vangen, Mark. Oh, kijk, je hem dubbel. Toch eens even nee, maak je nu. Ik zie enorm uit naar dat stukje. Ik bedoel, met Dammekoer en draai door. Daar gaan we Geer met veel plezier aan mij werken. Laten we hopen dat het doel hier althans. Het is niet de eerste teleurstelling die je moet verwerken qua boekingen die afgezakt werden. Dus we begonnen vanuit dat het tegen de tijd positief is dat we kunnen zo is me net. Willemien, ook fijn dat ik even aan tafel en wij mochten in ieder geval bij elkaar zitten, want wij zijn natuurlijk niet het enige gezin. Hè? Ton, dan moest wat wieter van elkaar zitten. Ik wil eigenlijk nog wel één ding zeggen. Ik moest nog wat zeggen. Ja. Net over Anita Haaks hebben, valt me geen één keer in. Het laatste nummer van ons, hij wel een hele bijzondere samenwerking met gedaan. Want de tekst kwam niet uit Wiert, eigenlijk. Nee, ja, daar hebben we uit Gemuntje gehaald. Van Quirine. Van Quirine van Halen, ja. Ja, nee, goed, dat wordt inderdaad een leuke... Maar dat moet kennen, want dat vind ik trouwens heel belangrijk. Er moet meer samengewerkt worden. Ja. Ik bedoel, in Wiert is iedereen voor zijn einde, dat is heel fijn. Iedereen veegt zijn eigen struik, zal ik zeggen, met de vasteloversliedjes allemaal. Maar ik denk door samenwerking, door samen een liedje te maken, te schrijven, onrein, elkaar een succes kunnen, maken we veel meer kans op het LVK om door in die finale komen te staan. Ik denk, en dat is heel erg goed dat je zegt van nou, hoe heb ik een tekst geschreven voor het Romuntje? Dat is u vergeten, maar... Het geeft je enorm veel energie en ik moet ook zeggen... dat zeggen we. Nee, het geeft je mooie garantie, maar de samenwerking die is geweest, die was fantastisch en benoemenswaardig, om het maar zo te zeggen. En dat zal zeker nog voor de toekomst tot iets meer brengen. En als er mensen zien, want dat is toch ook vaak van mensen weten niet van, ik heb een liedje, ik heb een gedachte in mijn hoofd en ik weet niet wie dat ik het tot u moet brengen. Gewoon even bellen op Mark of alle mensen die met de liedjes betrokken zijn, neem een nummer op. Ja, we hebben straks nog bij de laatste 3 ook uurtje die als jong gasten zeggen die zelf van god, wij willen ook nog eventueel nieuw talent, want we kennen echt nieuwe artiesten gebroken in Wiert, van Ongeviet, van Boerviet, maakt niet uit, maar dus de bereidheid om te helpen is goed. Ja. Dus is goed. Tom, LVK 2010 zeg ik goed, hè? Ja. 2010, hè? 2010, 11 jaar net. 2010, ja, 10 jaar geleden, dan laten we het erop horen. Wij gaan naar uw optreden kijken van Ik weet van toeten naar glozen. Tom Wolter. Rochtelevisie. Ik weet van toeten naar glozen, maar bloos er flink op los. No lotje noten, maar komen, ik bloos mich toten los. De pop van vurig joch, maar doet die goed, want dan vliegen de toenen er weer vanzelf uit. Ik weet van toeten, nog blozen, maar bloos er flink op los. Met vaste loven kunt je mooie tuba uit de kast. Ik poets hem tot een blindje en pak dat ding eens lekker vast. Dan bloos ik er eens op, maar hoe blijft nou die toon? Ik denk dat het muziek doet, maar het klinkt nog lang niet schoon. Dat had ik niet verwacht. En is misschien wat te gemakkelijk gedacht. Ik weet van toeten. In oplossen, maar bloos er flink op los. No lotje noete, maar komen, ik bloos mich dood los. De pop van vurig joch, maar doet die toet, want dan vliegen de toeren er weer vanzelf uit. Ik weet van toeten, nog blozen, maar bloos flink op los. Ik bloos in de kapel en in de zaal de harmonie.
Daar zet ik nog eens extra aan, ik ben van de partij. En klinkt je wel eens vals, dan let je er niet op. Als ik begin te blozen, stiert de zaal zo op mijn kop. Ik bloos 3 dagen al af. En als het even kan, de stukken ervan af. Ik weet van toeten, in oplossen, maar belost er flink op los. Nu laat je noeten, maar komen, ik los niet totaal los. De pop van vurig jaar, maar doet die goed, want dan vliegen de toeren je weer vanzelf uit. Ik weet van toeten, een oplossen, maar bloos er flink op los. En bloos ik in het begin nog niet zo vlot, met vaste loop, weet ik bloos een lot. Maar bloos er flink op los. Ik bloos niet totaal los. De pop van vurig jaar, maar doet die toe, want dan vliegen de toeren er weer vanzelf uit. Ik weet van toeten, u nog blozen, maar bloos er flink op los. Ik weet van toeten, u nog blozen, maar bloos er flink op los. Rochtelevisie. En wie was dat nu, Mark? Nou ja, het wordt echt een hele nieuwe ervaring om met à la Jinek aan tafel te zitten en leuke gasten te ontvangen. Maar ik vond het echt heel gezellig om te doen. Dan wel de mannelijke Jinek. Ja, de mannelijke Jinek. Nou, het riekt naar meer, zoals ze dat kunnen zeggen. Ik wil als kiekers bedanken dat je gekeken hebt. Ik vond het bijzonder wie we de gasten ontvangen hebben onder de omstandigheden die ons gegeven zijn. Dankjewel voor het kijken. Heel fijne dag nog en wie weet weer tot een volgende keer. Adieu.